let me be the one to set him free. Net de auto geparkeerd. En het Vrije Volk Festival is hier in Rotterdam op het Vroesepark. Start om 1 uur. Het is nu ondertussen 1 uur geweest. Maar het ziet er heel rustig uit. En gek is dat niet. Want dit weer. Festival. Het weer zit even mee, dus daar ben ik heel erg blij mee. Hoi, ben jij van de organisatie? Ah, oké, okay, we hebben aangevonden. Yay. Hallo, ik ben Lauren. En Lauren, toch? Ja. Ja. Zij doet marketingcommunicatie van het Vrije Volk Festival. En zij brengt mij dus nu ook naar Jef Solo. Hij is er nog niet, maar zometeen wel. Ja, als hij er is. Als hij er is, als hij komt. Oké, dat wordt nog spannend. They can call me whatever they want, call me crazy. You can call me whatever you want, but that won't change me. I just don't care what the world says, I'm gonna make it. They can call me whatever they want, so what if I am crazy? Internationaal gewoon wat groter te worden. In Nederland gaat alles wel vrij voortmoedig, maar het buitenland, ja, dat ambieer ik wel, zeker. Succes! Het is net wat creatiever als de andere festivals. Ja. Ja, de mensen zijn heel, heel vrij en open. Hey, daar was het Vrije Volk Festival. En ik heb me vermaakt. Het was wel echt heel erg leuk. Het was vooral heel tof om Jef Solo te spreken. Er werd goed gedraaid. 2 stages, dus ja, dat zat wel goed. Dus dit was de 5e editie en ik denk echt wel dat ik volgend jaar naar de 6e editie ga. Doei!